komt naar jou ta. Jawel, maar de jinnigste echte heer caravan. Roenom in de provincie doekt de caravan op zoek naar bijzondere meesken en mooie verhalen. Goeie. Hallo, hoi. Jo, nou, het is wel een gezellig dorp. Met gezellige mensen, maar zit ik wel een beetje snothaapjes tussen, maar dat mag ik zelf net zeggen, want ik doe het zelf ook wel eens kort ik weer uit de helft of zo. Ja, wel, net heel erg of zo. Een belletje trekken of zo met wat vrienden. Met mijn zus. Ja, hoi. Hoi. Wat heeft u juist te doen? Ja, oerok. Oerok? Ja. Oh, en hoe wie het? Ja, leuk, heel leuk. Ja, het dorp, de clubs, de sportvereniging, het zwembad. Prachtig. Eigenlijk alles voor je. Ja. De meesten. Soms is er gewoon echt niks te beleven. En dan hel je weer kattenkuut en dan worden we weer boos. Joppe Gerrit zegt je met trots dat je daar ben je. Oh, ik vind het wel mooi. Ja? Ja, voetballen wel. Ja? Voetbal? Ja, daar voer ik niet in. Hey, hij heeft nog leuke tips. Wij hem langs motten. Ja. Oeh, dan moet ik even nadenken. Je moet naar op zijde van de Gotha. Een markant man hier het dorp bij. Zit al 37 jaar achter de bar bij de karbal. Werkt al een dik 50 jaar bij de HEMA. Je hebt hem al vaker gehad bij heer. Ziek je maar eens op. Eigenlijk moet Sieger even komen. Ja. Die is Sieger dat de is de Groot. kantinebaas. Ja, of Ja. is die al west? Dit ben je wel. Voor mij is hij er nou in. Oh, mooi. Dat is echt een man. Ja. Wij kregen wat tips hoe jou. Oh, zo wij gewoon bij dit wel lult hebben. Is het weer zo 4? Ja, dat doe je altijd niet hier weer. Ja, hè? Ja, ze pesten me wel vaker, maar ik ben Twent. Maar en wij hebben jou al in Heerhoorn. Ja, dat klopt. Toen werkte ik bij de HEMA en dat ben ik nou nog. Nou nog? Ja, Maar dat weer meer dan 10 jaar verliezen. ja. En hoe oud ben je nou dan? Ik ben nu 23. Maar dan hoor je het dan niet meer aan het werk. Nee, maar die rookjas ben ik lekker. En altijd een jonge vrouw om je heen. Die houden niet in de ruimte, want die wordt het te duur. Ah, lekker ding. Ziet er wel mooi uit je. Ben je nou meer met die vrouw het wandelen of mooi het magazine? Heel je. Ik wil er vol van betalen, dus. Die altijd mijn naam, maar nee. Deze ziet er ook mooi uit. Deze ziet er mooi uit. Deze ziet er mooi uit. Heb je zelf een vrouw? Ja. Oh, een vriendin. Vriendin. Ja. Fluit je daar wel eens nooit? Nee, ze fluit meer dan mij. Oh. Dan krijgen we om de rol. Ja. Ja, dat jij bij hem. Ja, hè? Ja, dat is, als hij geen praatjes had, is hij ziek. Oh, mooi. Zo is het wel. Ja, hè? Ja. Maar je bent er wel wat wend. Jawel, ja. Jawel. Maar en dat mij die oude vrouw, hoe stie je daarin? Nou, hij komt altijd weer tussen. Oh. Maar verder hebben we wel wat je. Ja. Ik hou het vaker liggen, dan ben ik van gezeur al. Ja. Ja, toch? Ja, maar je hebt het wel gezellig met Ja. z'n beiden. Ja, maar dat neemt een verborgen liefde ook. Oh. Tenminste, dat lees ik gewoon in de boeken. Mooi. Jongens, bedankt hè. Doei je. Hoi. Zit je het nog dwaan? Nou, moet jij vieren, want ik ben Joodjeën. Nee! Ja. Nou, wat een feest. Ja, zeker. En heeft een grut feest. Ja, mijn pa en beppen ben er nou. Maar eigenlijk ben we hier in de West. Oh, ik heel belangrijk. Ja. Ja, en dat is maar één keer in de Saffel of Tiert, dus dat wil je net missen. Ja, Als beetje aan brommen zo'n prutsen in het hak en gewoon een beetje bromrieden en... En man een wedstrijd karbalie. Oké. Dat leek ze, ja. Ja, is al een meisje in partij. Ja? Ja, gewoon verlopen. Maar net heel veel mensen minder blij mij. Want ja, heel veel lawaai en dit en dat. Een leuke tip voor het dorp is natuurlijk meidje gebroek voor het zwembad. Denk je maar, als nu kunnen we heen, dacht ik. Wij hebben de tas nog kleren, dus wij gaan niks aan heen. Ik ben er zelf vrijwillig badmeester. Ik steen ik graag aan de kant om eens even zo naar mijn tas te houden. Maar de ringlezen is het allerbeste. Nou, goeie. Wij kregen een tip van Jelmer. Is die wel bekend? Ah, mijn collega. Ja? Ja. Oh, toch wel bekend. Ja, zeker, zeker. Berucht. Ja. Nee, valt mee hoor. Ja. Valt mee.
Maar het zwembad is hier. Zeker. Vandaag weer voor het eerst. Dit is een natuurbad. Ja, dit is een natuurbad. 21 graden, het water, nou lekker afkoelen. Ja, ik werk hier nou ook op een boerderij. Ik wil letterlijk leerwerker worden. En dat die huid het dan ik. Mijn huid is metselaar. Oh, heel wat oors. Het komt net uit de familie. Ik zelf. Ik kwam zelf achter. Ik vond het zelf wel mooi. Maar hier stik een posterke mooi. Ja. Wat is dat? Dit is komende tonge. Om, mij waren, plan te bedenken, om ideeën bij elkaar te krijgen. En om te zien van, wat vinden wij nou belangrijk voor Jobbege en wie aan te zwaar. Een kwartier aan is die erin, maar een bakje koffie van us. Dus dat is een winst. Wietse Dijkstra, dat is ook wel mooi man. Ja. Je wat ouder, maar die boer. Ik geef van mij om tofu Rienkuil bij Dragstra. Dus, Dan willen we wel even mooi. Dat lijkt dus wel leuk. Ja? Ja. Dus beeld kennen we wel bij op, dus dan valt er wat nest en dan kennen we weer op, dus is het net netjes. Slijt het heel slordig naar nest en dan valt er weer een plak uit, dus dat moet net. Dat wist ik wel netjes. Jawel. Tu zich wel? Dat drogst het niet. En dan is Sint-Burg met waar ik. Het is een week mooi waar, er moet alles gebeuren. En die Leeuwenburg die had hartstikke druk nou. En hoe mooi is dat Mats even langskomt om even te helpen? Nou ja, als is jongen, hij pakt voor de hark en de vurk en... Dit hier ik trekje en dan kijk ik daar een stage in en dan kijk ik dat ik kwam. Maar ik ook wel op de trekker, even naar het laan. Het is wel bijzonder dat ik mij. En dat is toch het mooiste? Op het trekken? Op het trekken, ja. En wat is dat dan? Wat voor gevoel houdt hij dat? Ja, het is heel grut. Je riet op een grote machine en dat is mooi. Je bent iets aan het doen voor de boeren, dat vind ik vooral het mooiste. Je bent mooi boeten en elke keer weer wat oosten doen op de boerderij. Dus dan is het, dan gaan we inkuilen, dan gaan we squadjen, dan gaan we de kei voeren, dan doen we wat stikken. Dan moeten we een meidje. Kenaars en ik wil in jaar als week wat kunnen doen. Dan heb je een rondleiding kan je aan. Op hier. Bij de kei en bij de trekker, dat is een hele oude. Daar hoor ik wel van voor oude trekkers, dus dat was ik maar in. Ja, dit is een hele oude boerderij. En we hebben nog steeds broekt. Hier ben ik aan. Maar dit is nog net zo oud. Dus ik nieuwsgierig. Hey. Wacht even, hè? Nou, snapte ik nog. Dit was net de bedoeling, man. Nou, maar mooi dat dit op camera gebeurt, man. Net hoog. Ja. En dan voorzichtig daar die staan, in de hoeken. Nou, moeten we hier maar bij, denk ik. Dit is echt een hele mooi. Heel dat is toch oud. mooi? Ja. Heel oud. Wat vind je dan zo leuk als een oud ding? Ah, mooi. Het roept lekker naar diesel. En het maakt het een mooi geluid. Dan tegen me even die naaitrekkers, bijvoorbeeld die. Nou, hier is dan. Hier is mooi brullen en grommen en dat vind ik mooi. Maats, bedankt dat ons even een roenleiding op de bakkerij. Geen dank. Ik vond het hartstikke mooi. Tot een andere keer, jongen. Tot nog een keer. Hoi, meisje.